Buon tardi. Buon tardi na Corsawe e buon noite aqui na Holanda. Anche aqui na Holanda e buon noite abira a tardi. Solo a decidere salishon. Wow. Dank Deus. Después de dia di aguacero e friedad. Agora que solo a decidere que sali. Nanti primeira. Cucha domingo tabira 22 grados aqui na Holanda. Nos por como se llama esse número. Bombini. Shonang, como vai que dia de hoje? Com tá na trabalho aí, pais nango tá na casa, com tá na casa aí. Cosnang ako misakana, awita pa dating rueda de prensa maneira mi amira aí, pero a mim mesmo não escuta, apesar que mi amira sim, hope de marque, riba mídia não social, pero ya, lá nos vão espera que o cosnang tá normalizar. Amanhã nós estamos pendiente para rueda de prensa, pues amanhã também visa-nos se nós está suavizar em medida não mais tanto, se o custo vira normal, ou se o custo não vira normal, pero com ainda de quadro de medida não. Aqui, of 2 semanas tem futebol, então me queira de quadro de 6 amanhã está curva de mais não é possível de suavizar medida não para sombra com que vai vir, muito bem aí, ainda não de rond Europa, vai visitar Holanda e Bélgica para o famoso futebol europeu, campeonato europeu, que também tem aqui em Holanda, Benelux, landen não, eigenlijk. Dus, Shonan, a noite nós temos programa mais, nós com meu colega tá claca, com meu poria mele arriba, me tá ya mele arriba, meu colega tá junto comigo, boa noite. Ei, Neti, gunda. Boa noite. Muito bom, Javier. Muito bom. A mim não tá como é uma bota biba, posso caminhar, me biba aqui na Holanda, tá assim frio, tanto mami ko manhã ainda me tá querendo den chia speak about né. Eu que weekend just speak about this, me não são na abo de biba pero me tá frio está em casa aqui, que me si bom me dá me dia que mang bek de festa e não mistura me de lande que me tá com bicho. Ai não, a minha viva den start. Hello. Ja, cara de lomba de Deus. Hello. No, você não tem cara de lomba de Deus, nós também meio central. Nós estamos em platteland. Também com demo bij school, na lagere school. Com basinha quando você tem boek com Holanda, basinha de burren, klomp, baka, wel in nang amit biba. Muito na Holanda. Agora que Holanda a desarrollar e a vida de parte desarrollar. Hey, Sharantul, welcome. Meta na sunto di no Shanisa Mondi no. Como nós chama já nós vivemos em natuurgebied, área natureza, tipo da mundo. Mas tem o visito de prensa, mita mas que eu pude aqui ter de prensa, pessoal, mita pouco não pode escutar. Não. É única coisa como a minha minuto, como de com, mita escuta que dá o spectrum. Pessoal, me que escuta de com andas que bitou overstock. Que capacidade de prensa? Tem sempre me ainda comentar overstock. Mas mira, com o overstock, mas mira, característica de jinete, mas mira também com, é chão nunca empapia, ou que tá baila bem amanhã, Deus tipo coisa assim. Tem coisa de marcar, pessoal, não é bem aqui, mas abre é live, então mas tem net coisa para me baba, ou me soja, me cama, me back. Mas abre tem a menesta de bisa, mas ela vai me saber aqui que eu tô overstock aqui dentro do programa. Mas tem menesta de bisa, outro simang nós também back para binduna. Miti outro simang. Quem também vai outro simang? Atekoi, outro simang? Quem também vai outro simang? Bueno, mas tem outro simang, toch? Segundo a mim, tu avião acaba, toch? Ou avião tá baiando, toch? Pero mas mira também que basta para gente tá escrevendo, que não é remarcável, que o processo de screening está durando hopi largo. Se também mira arriba Facebook, eu que para gente a escrever, estou mal contento da reina e como vai bem a situação. Não, pero a mim tá coisa muito bem dizer. Foi o avião não começa a barrar, danificar com coisa a na maneira que eu penso para sua família, não tudo vai para celebrar. Olha com a família na vida meneste, também. Não põe para dar coisa para nós ter. Vamos começar com o programa. Não, me queria saber como vai bem. Ramon Chong te quer dominar a notícia torce, não? Sim, verdade. Mita na minha vista, dato minha opinião personal, portanto, agora uma vista com man, uma vista com pen, uma vista com par, agora me vista com nacional.
atender bosnan bomboshi nang den bosnan kas stop di kwe e país preso de hen para bosnan cost nan personal de atender kuni partido político na meste sinha kojo tin cost nan interno kunang hende nan ta hala nan sede laga governação sigi kana não, mas não pode ser um governo em vez de parlamentário não que o ministro não reunir com organização para o país em cada outro não a outra tem que dedicar tempo na demonstração mas se a demonstração tá tem carta com a sali e carta a sali público e ora bono por bai mais interno passo é coisa vira público e show não abai tu rádio tu emissora tu televisão mais tempo passar ainda né sim pero enang me que chega com não por hasi maneira é show tá vítima assim para sobra al contrario é show tem vítima. Dus também sou vítima não lubida esse não? Correto. Isso não se via também sou vítima não lubida esse meti consegui? Sim. E venezuelano na barca fruta também, não? Também sou vítima não. Sim. Que man seja, isso tem certo corda bom ama trape. Que men lagia bi da ministra. Ja. Lagia bi da ministra. Nós temos invitado, não? Na final, quizás um pouquinho back riba, coisa não está al tanto, pero agora que nós temos invitado, nós também invitado depois, na final. Guarda, lê esse comentário aqui. E gai que tem mais respeito, me explico, sabe? Não, deixa aqui. Não passa mais assim ali, Formador na final, Shonan. Que tanto na final nós sabemos. Bom, mas sim. Basta dentro do conosco. Mas bom menina nós invitaram de pessoal, nós vamos conversar de outro tema não que tá uma roupa de na publicidade também nós precisava ir na nós se que para você crescer. Nós se que eu tenho conhecimento não sei que para o desenvolver mesmo, então pensei, nós se boa com esse man aqui, nós escolhe evitado não dirigir para certo tema. Semana passada me dava de dormir, me digo net outros mãos que nós estamos atender com statsregeling pouco. Nós estamos atender a regra do estado. Para sombra do custo que nós temos na mesa sinha, nós temos na mesa samas dizendo a mita sinha roupa assim aqui dentro conversação não. Para sobre do nome é book me dilante, lio a bosta que é semana passada net me te passa de boek, je connect su kafta, então me te ganha sabe me te reflect bonzi. Pero assim aqui me te sinha mais, me te quer de compatia essa que não como se namora como se não me te ganha mais conhecimento para o que trata nosso sistema político e sistema de manejo de país que em cada outro. Lá que nós temos nosso invitado, a senhora Flora Goudapel, não te desconhecida que nós, mas we gaan ons die bekomen na holandês beetje. Goedenavond. Of goedemiddag. Goedemiddag, want goedenavond voor jullie, hè? Ja, maar ik heb zon. Dus ik... ja, zon, oké. Ik voel nog a tardi. Ik ook. Ja, nou, ik niet hoor. Ik heb het grijs buiten. Dus laten we maar snel naar de orde van de dag. Want anders gaat het niet goed. Hey, er zijn een aantal thema's die spelen. En wij gaan natuurlijk een aantal thema's met u bespreken, mevrouw Flora. Trouwens, laten we eerst vragen, hoe was de reactie van de vorige keer dat u bij ons was? Ik heb alleen maar positieve reacties gezien. Dat is en gehoord. En het viel me ook op hoe ontzettend veel mensen naar jullie uitzendingen kijken en inloggen. Zowel in Nederland als hier in Curaçao en ook dat mensen in Aruba. Dus dat vond ik wel heel leuk. Dat je gezien door het tijdstip heel veel verschillende mensen meekijken. Ja, dankjewel. Dat horen we heel vaak, moet ik zeggen. Ja. Mensen hebben de neiging om het te onderschatten, maar de bereikheid die wij hebben is echt heel groot en heel breed. Ja, zeker weten. Het is mooi dat Facebook jou achteraf je cijfers laat zien. Want als men nu 100 mensen in het scherm ziet, uiteindelijk kan ik zo inloggen en zeggen van, hey,
we hebben alle 600 mensen aan het kijken, maar die laat je niet, Facebook laat je dat niet zien. Nee. Dat is natuurlijk hun business. Maar nummer 2, sommige mensen die kijken ook met bepaalde strategieën, zodat men niet zien dat hun aan het kijken zijn. Maar dat heeft te maken met politieke redenen. Ja, maar je ziet ook ontzettend veel mensen die commentaar ook gelijk nu zitten typen. Dat is ook zo leuk. Die echt gewoon meediscussiëren. Dat vind ik ook ontzettend leuk. Ja. Ja. Ik heb eigenlijk de neiging om te zeggen dat deze platform, de mensen hebben zo eigenlijk uitgedacht dat nu wanneer er speciale breaking news zijn of persvoorlichting of nieuwsuitzending 's avonds, dat mensen nu geneigd zijn om eerder via Facebook te gaan kijken, zodat ze hun commentaren meteen kunnen zetten, dan via de televisie. En dat vind ik wel een hele grote stap. En ik vind het ook goed, want zo kunnen de mensen ook betrokken zijn en ook hun mening geven. Dat vind ik wel heel goed en positief. Ja. Nou, Flora, laten we beginnen. Er spelen een paar punten. Een van de punten die eigenlijk nu heel erg gaan spelen is de bekende KOGO. Ja. De KOGO is een rijkswet die zou moeten komen, waarin eigenlijk verschillende dingen zullen gaan aangepast worden of veranderd worden voor de 3 eilanden die samen de Koninkrijk vinden. En de spanning is heel hoog, omdat mensen niet eens zijn met de voorwaarden van die KOGO. En de KOGO zelf, die een soort overzichtsorgaan zou worden over de regeringen van de eilanden. Wat is uw manier van kijken, uw mening hierover? Ja, de Raad van State heeft ook een advies geschreven. En ik denk dat dat voor een groot deel wel overeenkomt met mijn mening. Hè? Je hebt 2 dingen. Je hebt de ene kant de vorm en de andere kant de inhoud van wat KOGO moet gaan regelen. Hè? De vorm kun je natuurlijk zeggen van, nou ja, als je ergens geld leent, dan stelt degene die het geld leent, die kan wat voorwaarden stellen. Maar dat heeft altijd zijn beperkingen. Banken mogen ook niet onbeperkt idiote voorwaarden stellen. En dat zit hier niet te zeggen dat het idioot is, maar er worden wel, zeg maar, door de vorm die gekozen wordt, worden de voorwaarden wel heel zwaar. Als ik naar KOGO kijk, dan denk ik van ja, ze willen zeg maar geld besteden hier in Curaçao en Aruba en Sint Maarten onder voorwaarden, maar het is in ieder geval in KOGO niet duidelijk of dat gaat om leningen die terugbetaald zouden moeten worden of dat het een gift is. Wie gaan er dan uiteindelijk over? Wie beslissen er? Er is wel gezegd in de onderhandelingen, met name Curaçao, van ja, er moet wel een duidelijke inbreng van de 3 landen aan deze kant van de oceaan moet er wel zijn. Maar wat die inbreng dan is en hoe die dan eruit gaat zien en in hoeverre dat echt de positie van de eilanden hier en van de landen aan deze kant kan vertegenwoordigen, dat is nog niet duidelijk. En dat is een punt wat ook de Raad van State aangeeft. Van ja, wat betekent dat nu met de verhoudingen die we al hebben? Je hebt gezegd, daar gaan de landen zelf over. Nou, als je extra geld nodig hebt in een moeilijke economische situatie als nu door COVID is gekomen. Je hebt extra geld nodig, dan dat je daar voorwaarden aan stelt. En iedereen weet hier ook wel dat hervormingen wel nodig zijn. Maar hoe ga je die hervormingen dan vormgeven? Wie gaat ze vormgeven? En worden die afgedwongen? Hoe gaan ze eruit zien? Wie gaat er uiteindelijk over? Wie zegt dat het goed is gedaan? Al die punten staan nog niet goed in het huidige voorstel. Ja. Dus misschien dat een gewijzigde versie er heel anders uit gaat zien en dat nog beter uit zou komen. Dat zou mooi zijn. Maar de kritiek ook van een belangrijk adviesorgaan als de Raad van State is niet mals. Maar Flora, doe maar Javier. Ja, het advies van de Raad van State hebben we gisteren ook begrepen.
Dat is niet bindend. Het blijft een advies. Dus uiteindelijk is het ook niet illegaal om te zeggen van, we volgen dit advies niet. Maar is het niet absurd om nee te zeggen tegen dat advies? Ja, het is niet zo dat je tegen zo'n negatief advies kunt zeggen van, nou ja, we hebben het gezien, dank u wel voor uw tijd, maar we doen toch zomaar wat we willen. Het gaat in principe terug naar de relevante minister. En die relevante minister die moet dan wel, voordat het naar de Tweede Kamer gestuurd wordt, en dan wordt het ook direct tegelijkertijd gestuurd naar de staten van de 3 landen hier. Dan moet de minister wel verantwoorden waarom die volhardt in zijn mening. Dus het is niet, je kunt niet zomaar, zeg maar, gierend van het lachen denken van, nou, we hebben onze tijd uitgezeten, dat was de Raad van State, we moeten er alleen op wachten, het gaat gelijk de prullenbak in. Zo ontzettend niet bindend is het niet. Je moet er wel een goed verhaal hebben. Ja, uiteindelijk moet het natuurlijk door de Tweede en Eerste Kamer worden aangenomen. En er zit nog een relatief kleine rol voor de 3 landen in. Bij het uiteindelijke aannemen dat het consensuswetgeving is. Maar die zullen ook kijken naar het advies van de Raad van State. Maar Flora, ik heb een vraag. Hoe zou het dan zo kunnen dat dit eigenlijk tot leven zou kunnen komen? Ik bedoel van, hoe kan het zo zijn dat staatssecretaris onder de regering van Mark Rutte, kabinet Mark Rutte, zo'n opdracht gaat krijgen om zoiets eigenlijk in leven te blazen en het gewoon voor de eilanden te construeren? Hoe kan dat? Ja, het is vast met alle goede bedoelingen opgesteld, gaan we maar vanuit. Maar kijk, je doet een voorstel en het is, er staat, ze kunnen consensus rijkswetten maken. Het is niet een onderwerp waarvoor specifieke rijkswetgeving moet zijn, maar het is besloten. En consensus betekent dat iedereen ermee moet instemmen. Ja. Dus Curaçao en Aruba en Sint Maarten hebben allemaal in enige vorm ingestemd. Maar het is toch beperkt, maar met wat bezwaren. Ja, maar het is ook beperkt, want als je de koninkrijksregering gaat bekijken, dan is de eilanden altijd een minderheid. Ja, dus dan komt een consensus eigenlijk die niet consensus echt is. Ja, je kunt voor de procedures die in het statuut voor het Koninkrijk zijn neergelegd, die geven wel aan dat bijvoorbeeld de gevolmachtigd minister kan zeggen van, nou, ik ben het hier absoluut niet, wij zijn het hier niet mee eens. Wij willen dit absoluut niet. Daarom is er tevoren met de regeringen onderhandeld. Hè? Maar het is natuurlijk wel een lastige onderhandeling als de een het geld heeft en de ander het geld nodig heeft. Dus dat is zeg maar, de gelijkwaardigheid is niet 100% daarin. En ook in Curaçao heeft de regering wel aangegeven dat ze wel hun bedenkingen hadden. En ook in Sint Maarten en Aruba. Op punten. En dat is daarna door de Raad van State is dat ook bevestigd eigenlijk. Die heeft gezegd dat ze het daarmee eens zijn. Of eigenlijk nog helderder geformuleerd dan de bezwaren die wij weten die onze regeringen hier hebben weergegeven. Dus de gevolmachtigd minister kan wel aangeven namens Curaçao of de gevolmachtigd minister van Aruba namens Aruba, et cetera. Van ja, wij willen dit echt niet op deze manier. Kijken ook naar wat de Raad van State heeft gezegd. Maar dat kun je uiteindelijk, dan gaat er een procedure draaien, maar uiteindelijk kun je alsnog overruled worden. Maar het heet niet voor niets consensus rijkswetgeving. De procedure daarvoor is niet echt neergelegd. De gewone rijkswet heeft een vaste procedure. Maar hoe dat nu in deze gaat, staat niet echt in de tekst helemaal uitgeschreven. Wat gebeurt er als het een het echt niet wil? Ja. Dat is staatsrecht. Dat ontwikkelt zich in de praktijk. In principe kan het opgelegd worden. Hè? Je kunt doorgaan als Rijksministerraad en zeggen dat er zwaarwegende belangen zijn.
Dus dat je de Raad van State ook niet een oordeel van de Raad van State af wil wachten. Als je echt een geschil hebt, maar uiteindelijk kun je in een koninkrijksverhouding natuurlijk niet werken als één iemand iets opgelegd krijgt waar die echt tegen is. Zeker niet als het gaat om ingrijpen in bevoegdheden. Want dan ga je echt in tegen de afspraken die bindend zijn neergelegd in het statuut. Nou, Flora, ik heb een vraag. Nu is het zo dat het is door de Raad van State, die heeft zijn advies uitgegeven. En Knops heeft laten weten vorige week door middel van een artikel dat hij niet gaat afwijken van wat hij eigenlijk afwijken van wat hij heeft eigenlijk gepland. Nu gaan ze weer in de Tweede Kamer over de KOGO praten. Gisteren was er een gesprek met Knops en de Koningsrijkscommissie van Nederland in de Tweede Kamer. Mijn vraag is, als dit komt bij het parlement van Curaçao en het parlement van Curaçao accepteert het niet, wat gaat er dan gebeuren? Ja, dat kan op meerdere momenten kan het parlement van Curaçao dat inbrengen. Op het moment dat het naar de Tweede Kamer is gezonden, is het ook naar de parlementen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten gezonden. Die kunnen de gevolmachtigde minister opdracht geven om in de Tweede Kamer de mening van de Staten, dus van het parlement van Curaçao, weer te geven. En die mag daar spreken. Ze mogen ook één gedelegeerde sturen, dus ze mogen ook een statenlid sturen die dat gaat doen. Mag ook allebei. En dus die mening wordt daarin dan wel meegenomen, wordt wel gehoord. Alleen het bijzondere van het systeem. Hoe zwaar tilt dat als dat gebeurt? Ja. Ze stemmen niet mee. Er is geen parlement waarin alle 4 landen van het Koninkrijk vertegenwoordigd zijn. Ze hebben alleen spreekrecht, geen stemrecht. Ja. En als het dan nog erdoor gaat, dan kan ook nog de gevolmachtigde minister kan ook nog in de Rijksministerraad bezwaar maken. Daar zijn ook weer procedures voor om die mee te laten spreken, om te voorkomen dat, omdat er maar 3 gevolmachtigde ministers zijn en heel veel Nederlandse ministers, dat sowieso opzij wordt geschoven zonder problemen. Maar men kan het doorduwen, dat klopt. Dat is tot nu toe nog nooit gebeurd, overigens. Ja, dat heb ik ook begrepen gisteren. Dat is nooit gebeurd. Ik heb hier daarna een vraag. Maar we hebben nog nooit deze situatie gehad. Ja, ik heb hier een vraag. Mevrouw Flora, linksom of rechtsom, met advies of oordeel van Raad van State, is het niet zo dat de regels zodanig zijn geschreven in het statuut dat Curaçao het zou moeten accepteren? Is het zo? Ja? Nee, Curaçao kan het afwijzen en moet dat dus in de Tweede Kamer en in de Rijksministerraad kenbaar maken. Wat er zou gebeuren bij een consensuswet, als één ervan er echt tegen is, dan is het geen consensus meer. Dat lijkt me logisch. Dan is het geen consensus meer. En dan is er een kans dat COHO niet voor ons gaat gelden, denk ik. Dat is het enige wat ik, zeg maar, als een soort educated guess kan doen. Dan geldt het als Curaçao tegen is, maar Aruba en Sint Maarten vinden het wel een goed plan. Dan is het, en je hoeft niet, rijkswetgeving hoeft niet voor alle landen te gelden. Dus dan kan het zo zijn dat het niet voor Curaçao geldt. Maar dan is er die andere consequenties van als Curaçao niet meegaat met de COHO. De consequenties die hij heeft eigenlijk voorgeschreven. Ja, dan krijg je de subsidie of leningen, waarvan we dus niet weten wat de vorm het heeft, krijg je niet. Nee, en dan moet je ook wat je hebt al gekregen terugbetalen volgend jaar. Ja, alleen dat heb ik ook gelezen. Maar volgens mij alleen datgene wat afhankelijk was van COHO. Het is in aparte delen overgemaakt, met aparte voorwaarden. Dus je kunt moeilijk zeggen dat je iets waar je aparte voorwaarden voor afgesproken hebt, kun je niet achteraf de voorwaarden veranderen. Ja.
Dus ik heb niet gecheckt, maar ik weet niet of dat bedrag dan inderdaad voor iedereen geldt. Ja, dus uiteindelijk staat wel in het statuut dat het eilanden moeten het accepteren. Hoezo? Of niet? Nee, dat staat niet in het statuut. Want er staat alleen dat er consensusrijkswetgeving mogelijk is. En consensus zegt dat iedereen ermee moet instemmen. Er zit niet een enorme procedure aan vast. Dus de literatuur gaat ervan uit dat het dus dezelfde procedure is als voor een gewone rijkswet. Maar het woord consensus geeft aan dat iedereen moet instemmen. En het zou zo kunnen zijn dat als Curaçao zegt, wij weigeren dit echt. En Aruba en Sint Maarten gaan er wel mee door dat het gewoon niet geldt voor Curaçao. Ja. Maar waar weegt het? Want anders is het een inbreuk in de statuut. In principe heeft Curaçao wel meegestemd, hè? Want de huidige kabinet die nog zit, dat is van meneer Joggenaar, die heeft het wel geaccepteerd. Die is wel in zee gegaan met het hele COGO en landenpakket en alles. En degene die nu komt, als het zover is, die zijn tegen. Wat is nu eigenlijk geldig dan? Nou ja, het is eenmaal zo dat je zou, zeg maar, landen worden onbestuurbaar als automatisch alle regelingen vervallen van een vorige regering. Dus in principe neem je alles over. Maar als het kabinet Ruggenaat, een nieuw kabinet Ruggenaat zou zijn gekomen, zou die ook gezegd kunnen hebben, ja, maar onder de uitwerking van de voorwaarden zitten dingen waar wij het niet mee eens zijn. Dus trekken wij onze steun in. Dat zou ook kunnen. Dus je kunt altijd door voortschrijdend inzicht opnieuw erover gaan praten. En je kunt niet zeggen, wij zijn een nieuwe regering, dus alles wat hiervoor is vervallen. Dat kan niet. Maar je kunt wel over zeggen van, nou, er zijn punten afgesproken waar wij het niet mee eens zijn. Of we kijken naar nader gestelde voorwaarden en daar kunnen we ons vooral niet in vinden. Ruggenaat heeft ook wel gesuggereerd dat er ook dat ze ook wel bezwaren hebben gemaakt. Die overeenkomen met wat de Raad van State zegt. Ik heb een vraag. In de tijd van 10-10-10 zaten wij in een soortzelfde situatie met consensus, rijkswetten en dit en dat. Ja. Toen kwam de nieuwe kabinet van Schotten, die waren er fel tegen. Die zijn eigenlijk naar Nederland gegaan met de bedoeling om eigenlijk het stop te zetten en niks te tekenen. Uiteindelijk komen ze naar buiten toch met getekend papieren. Krijgen we deze situatie nog een keer? Dat weten we niet. Niemand kan een regering, zeg maar, fysiek dwingen om een handtekening te zetten. En je hoeft in principe ook niet meer te tekenen, want dat was al gebeurd. Het gaat meer om het intrekken van wat er al is afgesproken. En je kunt best zeggen dat we hebben nu andere ideeën. We kijken naar het landenpakket, wat toen nog niet bekend was. We willen daar verder over praten. Dat kan. Dat lijkt mij, dat is niet een hele vreemde gang van zaken. Maar Flora, stel je voor niet. Zoals je zegt, het is al getekend. Oké, maar het is de vormgeving die niet lekker zit bij sommige mensen. Dus wat wij nu gewoon vast kunnen stellen is, COGO komt dan. Want het is al getekend. Maar het is nog niet door de Eerste Kamer, door de Tweede en Eerste Kamer heen. Dus het moet vastgesteld worden uiteindelijk. Ja, het is nog geen het is nog niet. Er is met de basis ingestemd. En landenpakketten, daar wordt nu vorm aan gegeven. Hè? De verschillende ministeries van Algemene Zaken zijn allemaal bezig om daar nader invulling in te geven, om quick scans te doen over verschillende onderdelen ervan. Wat moeten we ermee? Wat kunnen we ermee? Die specifieke invulling, daar is men nog mee bezig. En wat de Raad van State ook zegt, is van er zijn nog wel wat onduidelijkheden. Er is nog niet afgesproken of het om leningen gaat of om giften. Om giften. Ja. Mm-hmm. Om maar eens wat te noemen. En het is ook nog niet duidelijk wie erin komen.
Ja. Wie komen is dit een punt voor de geschillenregeling? Kunnen we hier zeggen, we hebben een geschil, we hebben een meningsverschil, we moeten dit ergens hoger gaan bespreken? Ja, maar dan moet ook maar die ligt bij de Eerste Kamer. Dus de koninkrijksgeschillen is ook nog niet aangenomen. Dus dan val je terug op wat er op dit moment aan geschillenregelingen in de staat. Want artikel 12a, als het goed herinner van het statuut, zegt dat er een rijkswet koninkrijksgeschillen moet komen. Maar die is er nog niet. Die is nog niet helemaal vastgesteld. En die wordt volgende week besproken in de Eerste Kamer. Maar dat wordt wat Knops heeft eigenlijk voor, laten we zeggen, in elkaar gezet, voorbereid. Dat wordt gepresenteerd. Niet wat de eilanden eigenlijk zou willen. Maar het is weer vanuit Nederland. Ja, de Raad van State zegt... Ja, de Raad van State zegt heel neutraal geformuleerd. Is dit niet in strijd met de afspraken over bevoegdheidsverdeling tussen de landen en het Koninkrijk, zoals in het statuut neergelegd? En wat dat feitelijk is dit niet... en ze zeggen dat ze hebben het ook over ongelijkheid. Maar wat ze daarmee bedoelen is eenvoudigweg... van hoeveel bepaalt Nederland hier waarvan was afgesproken dat Nederland als belangrijkste partner binnen het Koninkrijk, wat er in het statuut is afgesproken voor de andere landen. Maar zijn wij hier, is dit dus, het einde? Kunnen wij ergens internationaal dan aankloppen? Hoort je mij? In principe is er altijd, dat was ook in de vorige, het statuut voor 10-10-10 was er ook al zo'n regeling. In principe kan er altijd een oordeel worden gevraagd volgens mij nog steeds aan de Raad van State, niet een advies, maar een oordeel, als er een geschil is. Dat was de oude regeling. Je moet ergens naartoe. Ja, maar het wordt uiteindelijk wordt het politiek uitgevochten. Omdat uiteindelijk de Rijksministerraad moet beslissen. Ik zie hier een paar mensen vragen of het mogelijk is om eigenlijk om naar plan B, of plan B tussen haakjes, eigen kracht zonder Nederland. Is dat mogelijk voor de Curaçao? Ik kan niet praten voor Aruba en Sint Maarten. Kijk, je kunt inderdaad zeggen, wij trekken, je kunt altijd zeggen, gezien de huidige ontwikkelingen trekken wij onze instemming met COHO, trekken wij in. Dan gaat het niet voor ons gelden. En dan moet je dat soort geld inderdaad op eigen kracht zien te vinden. Ik weet niet precies waar. Dat niet alleen. Je weet ook niet wat voor voorwaarden er dan gesteld gaan worden. Want Flora, als wij niet meegaan met de COHO, betekent niet dat die andere rijkswetten vervallen, hè? Toch? Nee. Het gaat alleen daarom. Ze kunnen niet andere... ik denk niet dat we binnen het Koninkrijk zulke verhoudingen hebben dat we wraak gaan nemen door andere dingen in te trekken. Dat is niet acceptabel. Oké, dus dat betekent dat als wij zeggen we gaan niet mee met de COHO, gaan op eigen kracht, dan blijft toch de financiële wet toezicht. Ja, de CFT heb je sowieso. Dat geeft ook de... dat zegt ook de Raad van State van, er is al een financieel toezicht. Moeten dan twee verschillende rapportages aan twee verschillende instanties worden gedaan? CFT blijft bestaan natuurlijk. Dat is niet gelinkt aan COHO. Maar dat betekent dan dat... Maar dat betekent dan dat wij ook niet via andere wegen kunnen geld gaan zoeken. Want CFT moet altijd kijken. Toestemming geven. En dan heb je ook Nederland die moet zeggen van je mag in het buitenland lenen, ja of nee. Kijk, het land Curaçao is autonoom binnen het Koninkrijk. In internationale verkeer kent men alleen het Koninkrijk. Dus het land Curaçao kan net zoals een gemeente geld voor kunnen lenen of zo in Nederland. Je kunt niet het Koninkrijk verplichten.
Dus we blijven een autonoom land binnen het koninkrijk en niet een onafhankelijk land. In de wereld. Ja. Ja. En dat blijf je altijd houden. Hè? IMF kijkt ook naar het koninkrijk. Ja. Juist. Ja, over IMF pratend, je hebt het benoemd. De voorstel is gekomen om in plaats van die COHO-commissie, laat ik het zo noemen, IMF te gaan benaderen om het te doen. Wat vind je ervan? IMF zegt als eerste dat het gaat om countries. Het IMF geeft ook wel leningen, et cetera, aan autonome regio's, maar dat is altijd in samenwerking ook, zeg maar, binnen het koninkrijk. COHO geeft overigens in de tekst, het onderwerptekst, de mogelijkheid om dat soort instanties in te schakelen via COHO. Het is ook nog een aparte variant. Dus als je zegt van ik wil dat er als tussenpersoon tussen hebben, dat kan. Maar dan zou ik ook even bij Sint Maarten informeren hoe blij die zijn met de procedures van de Wereldbank. Oh ja. Het aanvragen van leningen en projecten bij dat soort grote organisaties is wel, heb ik begrepen, een vak apart. Je moet ook het geld dan ook nog zien in projecten te kunnen omzetten. Dit is een moeilijke ding. Ja, het is best wel ingewikkeld zo te horen. Dan wil ik met u gaan richting de geschillenregelcommissie. Maar voordat we daar naartoe gaan, hebben we heel even een korte pauze van een minuutje. En dan zijn we zo terug. Okay. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 di già luna per viernes voor die setor de mente te setor de noche pa turno servicio nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente wordt klaar para servir na el momento como te comini abo. Nou, mag ik je toestemmen voordat we gaan naar die verschillen gedeelte om iets te vragen? Ja, laten we maar doen. Flora, vaak hoor ik mensen zeggen van Aruba doet dit, Aruba heeft dat gedaan, Aruba zegt dit. En Sint Maarten die doet dit, die doet dat. Kan je misschien uitleggen dat de situatie van Aruba, de autonome situatie van Aruba totaal anders is dan de autonomie van Curaçao en Sint Maarten. En dat Sint Maarten ook heeft gekozen voor een andere weg, bijvoorbeeld van de Verenigde Naties, wat Curaçao niet heeft gekozen. Kijk, oorspronkelijk, hoe zal ik het aanvliegen? Aruba had natuurlijk veel eerder een status aparte dan Curaçao en Sint Maarten. Dus die is al eerder zijn eigen weg gegaan en heeft daar ook wat eigen regelingen. Sint Maarten en Curaçao zijn tegelijkertijd autonoom geworden. En dat betekent dat zij een beetje een langere soort gelijke ontwikkeling hebben gehad. Dat zie je ook. Er is een CFT voor Curaçao en Sint Maarten. En er is ook een gezamenlijke centrale bank voor Curaçao en Sint Maarten. En Aruba heeft een eigen CAFT die later is gekomen. En ook een eigen centrale bank. Dus die hebben zich, wat dat betreft, hebben ze in het verleden andere keuzes gemaakt. En zijn ze ook veel langer autonoom. Dus ze hebben een andere traditie. Autonoom betekent dat je binnen het koninkrijk wel heel veel dingen zelf mag bepalen. En dat betekent ook dat de politieke verhoudingen anders zijn. In Sint Maarten, maar dat kan liggen aan de mensen die ik volg op social media. Daar zit een veel sterkere onafhankelijkheidsbeweging bijvoorbeeld. Dus daar... die zitten ook in het parlement daar. En die kijken dus op een andere manier naar de verhoudingen met Nederland. Aruba heeft in de loop van de jaren ook
andere verhouding opgebouwd. Ook omdat zij veel langer autonoom zijn dan Curaçao dat is. Want dat was vroeger de Nederlandse Antillen die autonome status had. En ja, Curaçao maakt daar ook zijn eigen keuzes in. En daarom ontwikkelt het zich overal een beetje anders. En ook, we hebben allemaal onze eigen grondwet, onze eigen staatsregelingen. Die niet 100% hetzelfde zijn. En er zijn ook hele kleine regeltjes die overal anders zijn. Dus het is niet zo dat Nederland het ene heeft en hier 3 keer hetzelfde is. Maar hier zijn ook 3 verschillende, zeg maar, de stelsels die in basis hetzelfde zijn. Daar worden steeds, ook op kleine punten in die staatsregelingen, worden daar toch wel andere keuzes in gemaakt. No. Dus het is niet 100% hetzelfde. Ja. Dan heb ik ook een laatste vraag op deze thema. Dat krijg ik nu op de app. Als Cogo niet doorgaat, zou Curaçao onder curatele komen te staan vanwege faillissement van het eiland? Is dat mogelijk? Omdat het eiland natuurlijk financieel niet stabiel staat, met behoorlijke schulden. Kan je zo ver gaan aan het faillissement van een eiland en dat onder curatele komt te staan? Landen kunnen ook failliet gaan. Ja, echt, ook staten kunnen failliet gaan. Ja. Griekenland was een voorbeeld. Ja. Griekenland is zelfs al een keer eind 19e eeuw ook failliet gegaan. En die heeft 60 jaar over gedaan om af te betalen. Maar die bleef wel bestaan. En dat is altijd de Griekse regering geweest. Het is niet zo dat je dan overgenomen wordt. Ja. Curatele betekent ook maatregelen. De vraag is wie jou onder curatele gaat stellen in dat geval. En bij wie je al de schulden hebt. Is dat alleen bij Nederland? Of zijn het ook schulden bij private leningen? Dus wat is curatele? Wie gaat dat uitspreken? Ja. Nou, op een gegeven moment kun je betalingsverplichtingen niet meer nakomen. En dan heb je een probleem. Nou hoor je ook mensen vaak zeggen van, ja, Nederland geeft Italië en Spanje wel geld. Die in de crisis zijn ook beland door de hele situatie van COVID en zo. Maar Curaçao gaat die wel lenen. Ja, dat geldt voor Nederland binnen Europa. Heeft met de EU te maken. Waar de gelden anders verdelen. Dat is eigenlijk een soort verdeling. En dat zijn interne regels. En wij horen wel een klein beetje bij de EU, maar niet genoeg wat dat betreft. Dat is echt aan. Je vraagt geld aan een ander deel van het koninkrijk. Die moeten bijspringen, maar die stellen daar voorwaarden aan en dat mag. Want dat valt niet onder de Europese regels. Dus ja, het is niet zo dat Nederland geld aan Italië en Spanje geeft, maar de EU verdeelt de gelden die ze hebben. Waardoor er meer in Italië en Spanje terechtkomt dan in Nederland. Oké. Laten we gaan naar de geschillenregeling, want de tijd vliegt. We zijn al 45 minuten bezig. Laat me de eerste vraag stellen, Nettie. Wat betekent geschillenregeling? De geschillenregeling betekent dat als er op enig gebied een geschil rijst tussen 2 landen van het koninkrijk of tussen 1 land en de andere 3, waar niet men amicaal uitkomt, dus vriendschappelijk uitkomt, in overleg uitkomt, dan schrijft het statuut voor dat er wel bij Rijkswet een regeling gemaakt moet worden, waardoor een oplossing voor het geschil komt. Dat is wat de geschillenregeling is. Okay. Dus dat kan om een togo gaan, dat kan om een lening gaan, maar dat kan om van alles gaan. Dat kan gaan om een aanwijzing waar je het wel of niet mee eens bent. Of al dat soort zaken kunnen onder geschillen vallen. Oké. En dan praten wij nu al 11 jaar over geschillenregeling commissie. Het is nooit op stand gekomen. Ik denk alle IPCO's 11 jaar lang is dat op 1 agendapunt geweest. Wat gaat er nu precies gebeuren in de Tweede Kamer volgende week? Of in de Eerste Kamer volgende week? Eerste Kamer, ja. Ja. Ja, het is dus al door de Tweede Kamer heen. Ja, klopt. Ja.
het verschil met de regeling waar we het net over hadden, is dat het geen consensuswet is, maar de gewone rijkswet. Dus waar de gevolmachtigde minister een rol heeft ook om in de Tweede Kamer te spreken, in de Eerste Kamer niet. Dus dat is iets waar je dus eerder in overstemd kan worden. Want het is we hadden er net er zijn een aantal onderwerpen in het statuut genoemd die via rijkswet geregeld moeten worden. Denk aan de rijkswet op het Nederlanderschap, zaken als de gezamenlijke defensie. Dat zijn koninkrijksaangelegenheden. Dit zijn allemaal opgesomd. En dan staat er ergens anders in artikel 12a, staat nog even, geschillen, er moet ook nog een rijkswet voor geschillenregeling komen. Dus daar is een vaste procedure voor. Wat COHO is iets die dus niet daaronder valt. Dat valt niet onder het lijstje. En die valt dus onder de regeling van andere aangelegenheden die men op die manier wil gaan regelen. Dat kan alleen als iedereen ermee instemt. Dus heet consensusrijkswet. Hier is die consensus dus niet op die manier vereist. Er zijn wel waarborgen in de procedure dat Curaçao gehoord wordt. Flora, zo'n commissie, hoe moet ik het eruit zien? Bedenken. Ik bedoel, komt een rechter, komt een voorzitter? Hoe moet ik het zien? Nou, wat er nu in die wet staat, is dat er een geschillenregeling loopt via de Raad van State. Dus het is niet, dat was ook wat er nu wat mensen bezwaarden. Ik las het van Suzy Reumer vanochtend in de krant. Dat is gisteren ook in jullie uitzending aangegeven. Het probleem is dat de Raad van State natuurlijk wel onafhankelijk is. En daarmee misschien een logische keuze is. Maar uiteindelijk kan de Rijksministerraad, waar dus allemaal de Nederlandse ministers in zitten en 3 gevolmachtigde ministers, besluiten dat onze zwaarwegender belangen dan de belangen die eerst zijn aangegeven, en toch over dat oordeel heen stapt. En dat is een politiek oordeel. Dus het is niet een onafhankelijke rechtbank die speciaal voor de gelegenheid bijeenkomt of zo, die een definitief oordeel geeft. Er zit altijd nog een politiek oordeel achteraan. En dat is waar men bezwaar tegen heeft. Ja, want dan hebben we niks eraan, uiteindelijk. Nee, als het om kleine geschillen gaat in een tijd waarin er geen grote problemen zijn, zal het altijd wel goed gaan. Ja. Maar wat als er echt om een cruciaal probleem gaat? Zoals dit. Met verschillende. Dit is er misschien wel iets wat je anders zou kunnen voorleggen onder zo'n geschillenregeling, ja. Maar er is dus nog geen commissie. Het tegenvoorstel van mensen uit de praktijk is van zorg ervoor dat het echt onafhankelijk wordt beslist. Bijvoorbeeld met een commissie. Maar waarom is het zo lang geduurd dan? Want sinds dat autonoom worden, zijn we hiermee bezig. Waarom is het zo lang geduurd? Omdat toen ze het statuut opstelden, hebben ze gewoon gezegd, er moet een regeling komen. Als ze op dat moment al eruit waren geweest hoe die regeling eruit had gezien, hadden ze hem daar ter plekke al opgeschreven waarschijnlijk. Dus ze hebben eigenlijk alleen maar vastgelegd dat er een regeling moet komen en uitgesteld hoe ze dat vorm zouden moeten geven. En dan zijn er toch wat politieke belangen aan alle kanten van wat geven we uit handen? En die eerste discussie heeft al 6 jaar geduurd voordat het eerste voorstel kwam. Want het voorstel is in 2016 op tafel gekomen. En nu is er dus al 5 jaar gesteggel over van willen we dit allemaal wel? En is dit wel wat we hadden willen voorzien? Dus dat is, als het politiek al in orde was geweest, hadden ze het in 2010 wel opgeschreven in het statuut. Dat hebben ze niet gedaan. Als ik het een beetje straight bekijk, zou het kunnen zijn van als wij als Nederland dan een andere regering, een andere staatshoofd heeft,
dat het misschien sommige dingen anders lopen of zijn gelopen? Want nu zitten wij ook met Rutte, de 4e. Dus als je het optelt, het is gewoon de agenda van Rutte die we steeds door moeten eigenlijk uitvoeren. Ja, de keuzes die hierin gemaakt worden zijn politiek. We willen een dergelijke regeling, is politiek. Maar ieder heeft wel een andere manier van dingen doen. Of van regeren. Ja, soms is het handiger om het eerst diplomatiek te regelen, voordat je het voorstel doet. En kennelijk is dat niet gelukt. En zegt men, ja, er moet een voorstel komen, want dat zegt de statuut. En wij willen dit. En dat is misschien powerplay, dat weet ik niet. En het is dus nog steeds niet duidelijk, als je de stukken leest die van de week zijn ingediend bij de Eerste Kamer. Wordt wel heel kritisch naar gekeken. Denkt u dat wij uiteindelijk na deze bezoek dat geschillenregeling gaan krijgen? Ik denk dat we... ik kan me haast niet voorstellen dat als zo'n verschillenregeling al door de Tweede Kamer is, met zoveel moeite, dat de Eerste Kamer het uiteindelijk echt zal tegenhouden. Maar, het is zeker geen hamerstuk. Het wordt zeker niet zomaar weggehamerd, dat is duidelijk. Omdat het toch wel flink leeft. De Eerste Kamer mag niet amenderen, mag niet zomaar wijzigen. Ze kunnen wel terugsturen. Als er punten zijn die ze niet bevalt. Zo te zien wordt er door de verschillende leden die de rapporten uitbrengen namens hun partijen wel heel goed gekeken naar wat er allemaal speelt. Dat scheelt. Okay. Dus ik kan niet zeggen, ja, nee, natuurlijk, het komt er gewoon doorheen. Er is nog een leuk debatje volgende week en dan is het klaar. Ik denk dat het toch wel moeizamer zal zijn, maar dat is gewoon mijn politieke inschatting. Wat zou de toon of de houding of de boodschap, om mooi te zeggen, van de Antilliaanse of van de Curaçaose groep moeten zijn, de Curaçaose delegatie? Wat zou hun boodschap moeten zijn in de Eerste Kamer? Ja, ze mogen officieel niet gehoord worden, maar ik bedoel, je kunt wel vanaf de zijlijn hard roepen. Ja, dat heb ik ook begrepen. Ik denk dat om te beginnen moet zeggen, men is niet sowieso tegen enige geschillenregeling. Maar dat onafhankelijkheid van degene die uiteindelijk beslist wel belangrijk is. Machtenscheiding, zoals we vroeger op school leerden van Montesquieu. Uitvoerende de uitvoerende macht en met name de rechtsprekende macht, die moeten wel geheel van elkaar gescheiden zijn. En dus als het echt om een geschil gaat wat opgelost moet worden, dan verwacht je toch onafhankelijkheid tot het einde. En ik denk dat je niet tegen een geschillenregeling bent. Nu is het zo, je hebt net benoemd dat Susie Reumer een artikel heeft geschreven en het is verschenen in AD vanmorgen over juist deze thema. Wat is de belangrijkste punten die zij eigenlijk willen laten belichten? Zij wil laten, eigenlijk voor een groot deel, wat ik eigenlijk ook net aangaf, zij geeft ook aan dat het niet zo mag zijn dat dit uiteindelijk op een politiek niveau besloten wordt. Mm-hmm. En ook nog een ongelijk politiek niveau. Ja, dat zei Robert Warnes ook gisteren, klopt. Ja, verzeker dat je op zijn minst schijn tegen hebt dat het een ongelijk politieke discussie is. En zij zegt er moet verzekerd worden dat dit door onafhankelijker wordt beslist. Maar wat kunnen ze nu nog doen? Wat kan Curaçao bijvoorbeeld nog doen om die draai nog aan deze hele voordracht te kunnen eigenlijk
geven. Ja, de mening van Curaçao is natuurlijk in de Tweede Kamer meegenomen in de overwegingen. Je hebt geen spreekrecht zoals in de Tweede Kamer, in de Eerste Kamer als Curaçao zijnde, van Staten zijnde, als gevolmachtigd minister. En er is al, en de meeste partijen hebben al een rapportage gedaan die in de Eerste Kamer zitten. Maar dat betekent inderdaad zorgen dat de Curaçaose positie hierin heel duidelijk is bij de politieke partijen en de fracties die in de Eerste Kamer zitten. Ja, oké. Ja. Dus dan moet je gaan bemiddelen. Je moet gaan bemiddelen een beetje onder de mensen. Een beetje zaken doen. Lobbyen. Ja. Lobbyen. Maar zijn we niet te laat daarvoor? Over het voetlicht komt wat. Zijn we niet te laat daarvoor? Het is niet een nieuw standpunt. Het is niet een nieuw standpunt. Hè? Het is ook wel eerder, deze dingen zijn wel eerder ingebracht, ook in eerdere stappen. Maar dit zijn weer andere politici. De Eerste Kamer wordt niet voor niets de reflectiekamer genoemd, die er nog even over na moet denken. Wat dat betreft zijn het politici die ook hun eigen afwegingen maken. Dus wat dat betreft kun je dat nog steeds inbrengen, hoewel je niet officieel kunt spreken in de Eerste Kamer. Dan wil ik gaan richting mijn laatste vraag voor u. Het is wel een heel andere en algemene vraag. Ja. Hoe makkelijk denkt u dat het wordt voor het kabinet PiSAS 2? Om te regeren natuurlijk. Over het algemeen. Hoe makkelijk wordt om te regeren? In het algemeen. Ja, het is... Je neemt het bestuur van een autonoom land over in een economisch waanzinnig moeilijke tijd. En dat is altijd lastig. Hè? Er is gewoon haast geen geld. Dat merken we hier aan de universiteit ook. Op ons is ook weer bezuinigd. In de subsidie en flink ook. Dus het is heel lastig om je eigen beleid te maken als er haast geen geld is. Dus je moet eerst zorgen dat zorgen dat de economie weer gaat draaien. En dan heb je weer vast in. En daarna kun je pas je eigen beleid op die punten invoeren. Dus je gaat voorlopig crisisbeleid doen. En dat is altijd lastig. Ja, dus we gaan in de eerste periode weer zo'n brandweergedoe krijgen. Brandjesblaas. Ja, dat weet ik niet. We gaan zien hoe zij optreden. Ze hebben er natuurlijk wel over nagedacht en maanden over gesproken inmiddels. Dus ze hebben wel allerlei plannen en in hoeverre dat uitgevoerd kan worden. Het belangrijkste is dat die economie weer goed gaat draaien. Dus eigenlijk wat het volk denkt... Dat is wat ik zo kan horen, is het voor hen ook belangrijkst. Ja. Dus eigenlijk wat het volk denkt van... we gaan binnenkort goede onderwijs, betere wegen... klaar met het voedselpakket. Dat gaat niet 1, 2, 3 worden. Het gaat eerst een moeilijke periode zijn. En dan, als het goed gaat, kan het land wel weer gaan draaien. Ja, nee, ik denk het wel. Je moet natuurlijk wel je moet wel kijken wat er nu voor geld is, waar het aan uitgegeven wordt. En of je dat, en hoeverre je dat dingen kan herverdelen. Maar er is erg weinig geld om her te verdelen, is in ieder geval mijn indruk. Ja. Nou, mevrouw Gortappel, we zijn hartstikke blij om u weer een keertje te hebben gesproken. Telkens leren we meer hiervan van deze gesprekken. Dat waarderen we zeer. Helaas waren wij begin dit jaar daar op de show geweest, maar we konden elkaar niet persoonlijk zien. Het was zo druk voor ons allemaal met de verkiezingsperiode. Maar de volgende keer dat we daar komen, zullen we zeker even een kopje koffie drinken om meer van u te leren en natuurlijk ook persoonlijk kennis te maken. En natuurlijk, wij blijven in contact. Afgesproken. Is goed. We houden contact. Oké, tot ziens. Dankjewel. Ja, doei. Javier.
Nós tende ayer parte de Robert Fornes en we nos tende die Flora. Dus het komt allemaal op dezelfde neer eigenlijk. Sí. Ja. A situação não está fácil. De maneira que a bisa, gabinete pisaste começar com 10-0 para trás. De wega, ou acontece bem dilante. Ou lá nós musemos ainda com nós está, na minha visão, nós está querendo tudo caminho. Manhã com Deus que 3 horas de Corsau, no bordo de Holanda, nós está bem Grisha heiligheid diretamente por Sint Maarten. Nós está mantendo também a situação de Sint Maarten, nós está mantendo a Bacojo de Sint Maarten, a situação de Covid de Sint Maarten, situação financeira. E na minha melhor palavra negativa, é guerra com Holanda, com Leonardo e com Leonardo, depois na Bahia, com essa aqui, que mente nós temos um programa somente interessante, amanhã também, que o senhor heiligheid, que tampouco nós desconheci. A plataforma aqui, então, se que nós dediquemos, se não está bom, dirigir o tema aqui, para nós edificar e sim, muito mais. Então, maneira, para bisa é coisa que não está fácil para o gabinete de pistas proximamente. E não está fácil, sowieso, e la que nós visa é parte de contexto para a governação, e não está fácil tampouco para a parte com que vai vir toque, de rainha e ministro. Constante que difícil, pero a mim também se achou que usa a palavra de sabedoria, lá nós não fazemos mesmo falta, não? Nós sempre está acusando outro a cometer, e lá nós está diferente de verdade, para assim não por rainha, e sustém que o tem mestre de comunidade, pessoa botem mestre de, botem mestre de, botem que chega no ponto que botem que chega para por convencer o povo que a situação de verdade está roupa malo, e para o rainha o povo junto com o Biden, a situação malo para chegar a resolver a situação, pero o mestre dá a confiança para o povo por confiável. Sim, certas decisões com que vai vir viram que questionável e o povo começa a cansar, e se o povo vira lomba para dar, ora não tem força mais, eles vão usar sabedoria para assinar o povo que a vota para bolso queda para bloque bolso atrás. Então, que a palavra com a dinta vista que é mais importante, é difícil, mas não impossível, é 100% seguro. Sim. Nada de vida não é impossível, que me também aqui é porto período difícil, mas nós temos que passar de badia junto, nós temos que passar de badia enfocando de o qual realmente é importante para enfocar de badia. Tem mais informação mesmo saliendo logo não quer de mais coisas que não está relevante nesse momento aqui. Mas ataque mesmo saliendo que não está relevante, então costam personal, costam na rand de coisas que não vamos luz e dia, já não vão enfocar rato de bahasi e coisas bom, seja transparente, de forma que nós podemos criar união com o PEC-PISAS a boga-pé, durante a de prensa recentemente. Porque se nós não chegamos na união aí, nós não queda claro. Mas para nós chegar na união aí, transparência é importante. Então, me que para hope que tu na je, então, me que dunia como exemplo. Se me sa, ku bijvoorbeeld, se me vai staat, então se me vai sentar riba terras, me dá 2-3 binha, te vai de ame ora aqui, me dá 2-3 binha, me te vira ticket tipsy, então me sa, como me ta aspirar para função muito importante da comunidade, me tenho que pensar, me 2-3 vezes, me vai estar e sentar riba terras. Então, se me toma a decisão de vai estar, vai sentar riba terras, e ora também me tenho que vai sentar pensar, me ta dar 2-3 binha, ou me ta preferir dar binha e sobrar cola só. Para evitar que me ta vira tepsi, para sobrar me ta aspirar função ou renombrar da comunidade. Muito importante, então, então, é coisa não é, é ponto não, que nós tour, tem que para que tu na je, se nós que tá rende não, maneira Javier visa transparente, pero também que tá dota e 13 over
un sentido de respeto, decencia y autoridad na comunidad. Nos no por tomar decisión emocional más, nos no por hasicos emocional más, anto ora que cos bien presenta para wa de vida aquí, la vida como red social e cosa vira un cos normal. Bobisa. No, bobisa It's the jungle. Anto bobira hasi bei, nang ta presente riba rede social, anto después nos mesco a hasi comete e fallo, que rabia y bisa gente ta contra nos, pero ta nos no ta Biden e rol que nos a pidi gente confia nos pa nos Biden je. Tem preço. Na cada coisa que nos queda em vida tem preço. Ora que nos pede gente para confiar nos e nos que Biden o rol de manejar, dirigir, governar, tem preço. Preço está alto. Nos meses está exemplo. Nos meses hasi coisas na direita. Nos meses toma decisão que está recardar comunidad. No so, pero comunidad. Nos no por importante. Nos no por visti pa loco, nos no por baila pa loco, nos no por bula pa loco, bebe pa loco. Nos te queda bom cultura gente, pero botin función ejemplar. Vamos para que tu ne costai. Vou acompanhar com o nosso amigo Giovanni de Bisa aqui. Samina nos motivação. Ambo bonita. Então você aqui é o importante lá a mim do nosso banda. Na minha comita formulei den e caminho com a minha bom dengue. Nós mesmo realizar o quão bom que nós está com o outro, nós mesmo queremos pôr o país central. Não amistade, não casar, não baisait, não prima, não vizinha, não nada. Nós mesmo pôr o país central. Então, no momento não aqui é o momento de mais melhor para botar um grupo de gente que está crítico de bobo. Crítico. So, mais crítico ainda tá, mais abo tá ganha bom mês para o governar mais melhor possível. Na me vai rato den último 4 anos que nós passa aqui. Me tá mirando, por exemplo, o senhor Alcalá Wale, que tu respeita como persona, roadshow último dia aqui de publicidade. Me não sabe como Kiko passou, enkele que está ambtenario, não também não está mais, me não sabe como ambtenario vai passar para piscina over de governo. Pero se a senhora aqui atende de tudo é criticando que estava tendo de seu manejo, anto principalmente manejo de gente, de momento em que estava sentar, me te quer sabe que está sentar, e logo passa a temporada completa. Então, lá nós vamos costar aqui como exemplo, vez mais, nada contra a senhora personalmente. Me topei sentar na... Que é o lugar na outra banda aí? Na de Forte aí? Nosso presidente, Renaissance. Me tá sinta se que da lumbinha com mais tranquilidade mesmo. Pero, é exemplo clave para nós mirar, nós mesmo queda down to earth, porque estão aqui não passa conosco. Então, sabe exemplo chiquito, coisa chiquita se liga passa com ele. Então, tem roupa coisa mais, que nós mesmo transparente dentro, a teoria é nossa escapa, pellejo de país, não digo mesmo, de país. Então, toda gente realmente deseja, tanto se não está de oposição ao outro, como se não em coalição, mais dia possível nós governo novo sim. Tudo ainda que coisa. A mim que visa coisa mais, prometo o programa que nós começamos com entrevista com Flora, nós para que tu na tal e tal situação, e tal situação tá de Partido Nacional. Então, a mim que visa assim aqui, não? Nós vai uma eleição 19 de março atrás de Lomba.
a pedir pueblo confiança, pueblo a doen confiança duidelijk. Jongen, no por ninguém assim. Pueblo não se é confiança a base de lo que vou apresentar. Pueblo avisa sim, mita eens com lo que vou apresentar e pueblo donabo é confiança. A work o pueblo donabo confiança, a bo a worta decidir, que bota cambia lo qual que vou apresentar e dona pueblo lo qual que a bo que. Anto a work o puito nanta sali for di bau di tobo, bota risca de manda carta público ayer e bisa pueblo que cierto miembro nan de comunidad que atacaja e gente que no está rivalista, que no abai con elección. Bang tem tiki respeto agora que se pa gente de comunidad. Bang tem tiki respeto pa pueblo de Corsão. Paso botava sa bom que se bolo abai eleição com gente, pueblo não a vota pabo. Não, seguro que não. Bossa. Seguro que não. Seguro que não. Agora bo arranha e confiança do pueblo, bota mostra pueblo que bota pone gente como ministro. Ora pueblo su gente não arranha sla rechazo, desilusão, tá den debe a perder casa. Quebra família, tá sali bisabo, tal e tal coisa que gente ei, bota bisa pueblo que ataca. E gente ei. Se tá pueblo e gente tastimas na tanto e que sirve, e tá hala atrás e vira bo consejero e laga outro gente vira ministro. E sei tastima país. Na me busquei dato segundo nosso basic aqui na para sombra. Se nos que oflaga, me também por uma que fecha, es nango que busquei na mesa, não por ter em Facebook, bang mais profundo com o Dr. Anders Ramon Chong PNP. Também estou buscando fecha hoje que eu vou estar ganhando. Para sombra lo qual ang kabing dilante din e carta ko asali, mi não põe fecha de forma como está aqui ainda. Pero lo qual ang kabing dilante de carta kasali, isso não tem nada novo. Não tem nada novo, porque você pergunta não com nossa raça menechong den e programa junto com tico, você não tá e programa aqui, na me conta você não capaz. Eu tava tendo ainda tá lá junto com ele, eu tava Ashley, então Ashley deixou me ela stop. Então metade de bacaia tá prometia que tico a começar so eu e back. Metade de bacaia tico apuntar-me se me pode drenta rato assim, né? Moda como me pode sostener, pessoa isso não pode hasi turcos prometia so tá tinha manejar para apresentar. Consequentemente, a mim adentro Tomás se pergunta na senhor Chong, que nós não onga nenhum wega sushi como né Chong. Nós se pergunta na tem cartas que bide empregado na CBA, nós se pergunta na dirigir na né Chong, você estava trabalhando de economia. Go by back banda de 1h20 minutos como isso aqui banda não. Vez mais bang mais profundo com o Dr. Anders Ramon Chong PNP. Mas se pergunta nan ko empleado nan ei, kating nan coração, nan dolo. Você te nós temos hasi, nós temos papel a pueblo. Andoma puntrele a base de hora nacional dentro do governo, conta atender que tipo de comerciante nan aqui. Então, mais que claro, estava tão spilma por isso dilante no momento ei. Pero ma pone de uma forma neti, sem cenário de lo qual tem carta aqui. Que mencionam tá impossível que nós não estava sato de coisas aqui. Tá simplesmente impossível. Nós tudo estava sato de coisas aqui no de awe. Então você aqui comete hope gana de dia, então abre o dia escuta você não pode decidir você não nos mais entrevista, você mira com nós tá seguir by talk. Você te sei tão ganda hoje aqui, você pede certa figura nan alguma informação ou documentação que não manejar. Então, de repente, hoje aqui, nós não estamos amigos mais, não estamos mandando mais para nós. Isso não está a mim, nem neti, nem a audiência a que manda você culpa de coisa aqui. Me desejo de mais grande, tá? Para nacionalista, não, começa a virar honesto com o país. So, se você é honesto,
Bosalo no alaga draagwoord en meneer Aki. Assunto ko algemene ledenvergadering abay de acuerdo. Bimbi sami quanto en de algemene ledenvergadering tinka bij de acuerdo de Partido Nacional 50. Sim. Comparar com o candidato a votar para nacional de 400, não vai de acordo? Não, não vai de acordo. Denbos ng algemene ledenvergadering, tem suficiente ainda para o Javier Kratz, pedi Javier para bater a monchong de Facebook. Porque você não queria como você é mandatário. Pero denbos ng reunião, você não porta justo com você na mesa. Assim é bastante funcionar no Partido Nacional. Que me não manda carta com cos bentado em alto. Porque nota nós sinta aqui na Holanda, também se nós não queremos monchong. A mim que monchong está done for de 8 de novembro de 2017. Bosnan começa a ser franco, então, não bo, Bosnan começa a ser franco com outro, den Bosnan mescas. Ora Bosnan está honesto com outro, den Bosnan mescas, Bosnan mira com o partido de Holanda e queda para ir subir a maneira de estar hoje aqui. Se lo que Bosnan está fazendo hoje aqui, Bosnan está agora, hope tempo passar, mas esquiva coisa no Facebook, todo partido está quebra de padem. Então, nós aqui falta quebra de partido. Então, hope triste para partido que a passa a den, a sobra está zero nanta den, pueblo, a duna bos nang patara siento agora aqui, tu basanta mostra pueblo que not your way, but my way. Tu chamo? Então, depois que passa que sei? Mas agora o que passa que sei? Kune, depois anda mana carta para a mim, me bisa eerlijk hopi om biskop. Hende extra donon ta yora. Abo ta bisa gewoon kuta ataka nang ke ataka. Hende contra 8 extra do. No, pero 8 nantes nang kapay di papel so paso nanda man de 250 na. Juist. 8 hende of 50 hende, paso boting deia Shona bosan No, kita entonces no se llegó mucho más. Bueno, legami te explica coisa, paso agora aqui tá queda maneira tá papia, então ele tá contra di hende of contra di partido. That's not the problem. That's not the issue at all. Ora é comunicado de hende na slachtoffer na aqui a sali, ku a publique, você com inbox de entrevista com aquela, di hende nanku a passa den cosco e maneira aqui. A mim não está sa di erco, mim não está sa di mebleria, mim está sa di carne, mim está sa de coném. Welcome to the club, Nati. Hindi nang tikidang manda ng kos nang. Welcome to the club. Lagami waxi mi por logra play e cosa aqui. Ta show non si deve pone, però lo che va a tenere papi non è non pa mi. But you open ainda bisa gosta ngi kaba. Como nós base em canande como da bisa na assim que cada vez que tem campanha nós também mira na vida realidade. Como está se coisa? Bom, isso para mim mais importante, aunque nós estamos trabalhando com o setor de onderwijs, de parte econômica, o qual o mais fechado em dia. O plano de nosso econômico, de sabe tudo coisa vai dar rondo de dia. Então, a troca por motivo estratégico de pedir eleição, no que vai ir bicho, o treino lo vai copiar. Pero de querer para fevereiro, januário. Ela pega. Uhum. Ela pega, né? Amigo, se não tem que paciência, passou. Nós temos computer que tem que slow hoje aqui. Amanhã é computer bem direita. Mas, enfim, na minha que aqui não vai ser assim, é também slow o programa muito mais tanto. Se bobai enviar mais, também já demandar aqui não, vamos mais profundo. Com o Dr. Anders Ramon Chong, PNP. Aqui nós temos 1 minuto e 10 também. Mas se você escuta aqui na Nambai, botar ranha e programa aqui dentro da totalidade. Que Mendy, toma bom tempo aqui.
Passou, elo sacava seguro for de dúvida de local não bote dentro. Passou normais, eu pergunto na cabindilante tá costa que nós assim não acaba. Passou, hope tempo passar nós tá sabe costa aqui tonga. A mim beijo, me tá querendo repetir coisa que tu vai reagir a botar onde estamos tá seguindo nós todo dia, não? Botar escutar me bicho cada vez. Nada contra de persona. Net nada contra de persona. Pero a mim que é para governo, para nós ter governo limpo, governo na ordem, para sombra nós mesmos vai para cambiar rumbo de nosso país. Então, você não sabe que está preto? For de hora que a eleição passa, né, já não sabia se isso não gana que conseguir acabar. Certo não? Fe ora e number na como se sale, não sabia se tem conta. E Jonan, tem gente que echt bisa que nós está contra de governo que vai sinta. Sim. Echt bisa. Como nós porta contra coisa que não tem? Ambo. Como porta contra o coisa que não tem? Prometo que não está dentro da oposição, ou para fora, não está visto que não está contra para, você acorda? Sim. Agora que depende de onde está contra isso, não é de como mesmo está contra, a mim não porta crítica quanto de como é palavra contra, mas está caindo, a mim escolhe para estar crítico, a mim escolhe para ter tudo de esquerda, ter tudo de estreito, arriba manejo do país, está algo do beijo, não? Não que vista como periodista, como reporteiro, como apresentador, você não mira como nós usamos o nome de mês, não tem interessado em coisa aí. A mim não tem coisa, nenhum dia coisa atual. Fe ora que a mim não estudia para coisa, a mim não tem a mim essa coisa. Sorry. Pero mim não tem interessado em nenhum dia coisa aí. Mas vai suficiente curso de periodismo na minha vida. Suficiente curso de comunicação na minha vida. Mas usa nenhum dia nome aí. Porque não é interessante para mim. Então, a coisa que a gente diz aqui, então, nós estamos controlando a bolsa que é estreita. Sim, isso é importante. Porque a plataforma aqui de Bolsonaro, onde nós. A plataforma aqui de Bolsonaro tem que controlar nós. Se você sente que nós lendo não manda demais, você quanto app me tá cada vez. Então, na minha vista aqui também, assim, não. Você app net of app a mim mesmo. Mas se eu tenho que visa que vier, app que vier, então app net para net visa que vier. Você não está papel com outros, e nós assim na briga, nós está papel com outros, e não tem problema. Nós está discutindo todo dia. Todo dia nós está discutindo. Deve ser como minuto ens, não? Minuto ens. Pero nós está se conseguir al final para abo que está aqui que men quer ter nós quer pinto al final isso não para mim bem back arriba lo que está passando hoje aqui. Dentro do Partido Nacional, me que pede você de coração. Começa a ser honesto você na mesmo outro. Não está prensa mesmo de ventilar tu coisa você tem algemene lei de mercado tem é só cabeça por exemplo que entende governo não está juramentar metade se chão não juramentar tá para tu coisa ou para o chão se quando acaba ou se quando um cabo de nacional bisa também que ei me saco me não de acordo com a coisa é para mas vai me que nem pessoa da diretiva de partido passou dat bisa seiran também não bisa coisa na metade anto laga prensa ventilar sobre aí não tá queda madurar e seguro se botinho vai vir parlamentar proximamente você não começa a papel estreito com outro você não há né tá ganhando com a não você não vai estreito com outro você não mira que você não governar mas clean com outro chonang mas que outro pouco dia mas que bico Partido Nacional com o acho que mantel for 2 até a sala aqui que dia mas que dia 12 vamos passar até a sala aqui que mendi já se bonota de acordo com mim botimar a mim que é bisa realidade a sala sim que bisa mais não a mim tá ganha hopi bom com partido não tem membro não então não seguidor não e não lá nós bisa fanático não é coisa hopi bom para sobrar botin ruggengraat botin bohende não por trás pero gente não botin por trás não me se queda o abrisi sim não me se o que hora botar bem trompecar toch
Awa si turta botras, anto bota trompeka, ta fanático, ta nota bisabu que bota sirobes, nota wak, ora que bota sirobes, nota aceitar que bota robes, pero ta purba justificar, derecha, cambia, atacar. No, tá sina, coisa sina. Na Holanda no VVD no, VVD no partido de mais grande na Holanda. Pro me gente não kuta sali critica bate VVD, tá gente não sutras. Sim. Pro me não kuta sali VVD e gente não sutras. Sim. Sim, tá. Então você olha bo, na minha bisa hasi costan de defensor de partido para uma posição de comissariado ou uma posição de medewerker. Oh my God. Rabiet krat, been there, done that. Consultancy. Net dia 20 de março. Você pode apontar me coisa aí? Não, se 20 de março. Apontar me coisa men chance de medewerker se me trabalha com o bago, trabalha coisa aí? Que me aconteceu? Shonan, e quando aqui nós estamos contra outro street, bisa outro street, Javier não bisa mi neti, mas na bisa mi bom nome tal coisa, botou tu mesmo, bisa Javier não, a mim não, o cabeça não tá bom? Sim. Para sobra, tá voorbeeld que eu dou na bolsa não se me saco or como me vai sentar na terraça, se me bebe me tabira tepsi, não vai tomar certa função não. Não como tu me função PC, pero é voorbeeld me que toma. Se me saco me tu ende crítico, não? Kuta alert, com me vai assim toma nada acerca de governo. Me impor questionar governo mais. Me impor papia é verdade mais. Me vai papia sua linguagem, me vai assim lo qual é que me vai começar influenciar assim lo qual o governo que então se me que me quita minha liberdade, me quita livre para me por visa, é coisa maneira, é tá. Você aqui como profissional, você sabe um pouco de net? Eu digo, né, bom, quando para nascer cabo para o ministério, eu digo, me minta, faz a screening, mas espanta. Me digo, né, digo, eu digo, pessoa, me faz a screening, foi a Milanda, foi a minha cama, deixa todo de noite. Depois de todo de noite, na minha vida, me tem. Tá mi mês. Que me minta faz a screening é hora. Mas aprecia imensamente você tão honesto. A mim tampouco me quer me passa screening. Pessoal, a mim tá mais chamada muito mês. Porque quando eu me tendo na IC, na quando eu me tendo na sim. Porque quando eu me tendo passa na e bontanha me tendo quando e bontanha me tendo tipo de quando e não absolutamente não. Absolutamente não. Banta, a mim tá quero usar a palavra banta transparente. E se não está transparente, não mais leu menos te chega, você wakong dentro do programa, se vamos passar de sabra, o senhor Silvânia, com ela dona é outro banda de pensamento, se ela visa em entrevista primeiramente, over de Charles Cooper, se ela visa, não, tá gente mais saxeno mesmo, gente mais bom que eu mesmo, se forma de três coisas de lá, de outra maneira, wakong ela explica outro banda, ela wakong honesto e tá batendo no momento aí com seu colega. So, não, você tu me sei como exemplo, não? Tu me sei como exemplo, como se bem honesto que você é um colega, que você é membro de um partido. Não larga para nós, of 7 ou 8 anos, temos que escrever uma carta, anto, passou, olha quando eu vim de lante, não? Tá roupa que os mais também sali. Roupa que os mais também sali, mas não tá bonita, não tá nenhum tique bonita, senão. Começa, please. Começar a se costar outro. Porque nós me saco no sport, eu tenho que compreender esse aqui, não? Fanatismo de trazer o partido, é leuk. É mais leuk mesmo. Mas tá realístico de um partido é mais leuk. Porque olha, bota assim na fanático, quando bota defender, passou botar um fanático, então se trova o partido, e sobrar de país para desenvolver. Então, podemos quedar, agora que nós acaba 20 e pico minutos passar, nós estamos mesmo falta me pedir para tudo não assim, nós se dedicando atenção, em vez de dormir minha senhora,
dedicado a atenção no problema de partido. Não, a mim não tem um partido, me tem nós estamos ligando atenção na uma situação de comunidade. Então, me tem que me será para que tu urado na dia, para está em sua totalidade, não está partido ou gente só, para está em sua totalidade. Me não tem tá justo para 8 gente não a você durf de pôr e construir papel e conta na história, para só den papel também tem na história, tem na dolo. Pa ta pinta ng manita ta que gente quem kuta anto ta gente nang representable dem país turdina na televisão to gewoon assim na ta assim manene nang ta que branque nanta contra nanta nem hope on beskop pa que na mesa está contra pa que na mesa está contra on beskop turdia a bota come bota bebe bo hipoteca ta pagar bota corre dem bo auto bo não tem nada de corda, então, senão, tá decidido que você formula uma carta e uma par de gente que sofre dor de acto de outro cu. Tem sua história. E não gewoon contra o país. Que sei? Wak. É lo que passa de carta aqui, tá é exemplo ideal de nosso problema de hopi anha. Exemplo ideal para que nós chega na corro. Estrutura, netwerk. Liga tá pintando um gosto para mim. É que é tranquilo para que pinta. Então me tá bisa burato na construção netwerk tá riba rende, riba integridade. Netwerk tá riba integridade. Então tem rende, cuta rende direito mês den política. Pero nanta bordo hinka mara brua dentro desse sistema de netwerk de rasicos aqui. Então nós mesmo para a coisa, nós mesmo bang ajuda outro para nós stop de rasicos, e bang ajuda outro que se você sente que ami assim coisa, por ami com exemplo dato mita base da busca aviso, então volve Giovanni da meta busca aviso. Se você sentir como boicotear Giovanni, sonan bisami cos gewoon. Ako yung Giovanni sa export gas, sa export of yung casa aqui na mo di papel. Pero bisami cos gewoon. Então assim nós te ajuda outro para nós estar straight com o outro, para nós portar ele com o outro. Pero não vai bisa Natalie, para Natalie bisa Dachenko, para Dachenko bisa Cynthia, para Cynthia bisa Henry, nossa coisa aí. Então, boleh bisa vez mais. Ora, bota sinta na algemene lei de vergadering, isso man bisa meneer ama compreender que tem tal e tal costa bini pabo. Então, minha boa lumban no rato, então lá que nós está franco, pessoal. E meneer chong aqui tem bom trabalho. Meneer tá certo diretor na meio. Que men de tudo respeito a mim tá bisa boa para ele. Até o dia 30 de outubro, em 2017, tem massa de respeito mesmo para aqui, massa de respeito mesmo. Que men de botar sim tanto. Na minha vista coisa que bom claro, que você não grabele bom, mas não tô com nós começa a papo, nossa audiência subir muito mais do lugar que tá batendo. Me tá apreciar assim, mas eu mesmo, você me tem que dar papo, já me vê quanto mais você tem para seguir o que nós tá bisa. É melhor aqui o conhecimento de economia. Sim. Patch off. Sim. Tempo que amparo do gabinete Pisas a toma o Ministério de Economia, que estava para alguns simãs, a mim avisa amparo hasi e maneira que Ministério de Economia. A mim então não cabisa coisa. Então essa passou e também estava também social. Que me não me bisa a mim com bonsa. Mesmo quita pete para seu conhecimento. Pero lo cual que sale hoje de publicidade, me tá hanha que o MST siga seu trabalho, então dá step terug, rato assim aqui. Então laga é coisa aqui de frio. É para consejero, mas é normal. Principal, sim, consejero principal, mas mira que o Russell Joe Marchenas que bebê não tem jovem profissional que pode tomar carteira aqui. O sea, tremendo pensamento, então me tá querendo que o nacional tenha seguro. E mais de mim é back aqui, não?
Ambo. A mim também Então, me tem. tem tá mais lá, me tem que começar a contestar, não posso me nota hal, para que contestar não awe. Aqui não, pero me tá com por de concentrar. Pero bambek o rato sonang nós me stay governo não, sem de palavra, nós temos governo hoje aqui que não tem roupa costa de budget para me que sim. Yeah, klopt. Você aqui tá chama se nós sinta de governo que acaba tem missil não poner de budget para guardo sacar. Porque olha que saki não começa sonang Antônio não tá Javier com neto sobre tem guac. Escuta a reunião que era da Tweede Kamer bom. Vai escutar a trobe. Então, mas Javier, é coisa amita. Portanto, eu quero que me tá fazendo ou só, pero é coisa me que min. Wa, amita me para 20 anos na Holanda. Bom, vou botar na coisa tá ou nem nada. Não, me vou botar na coisa. Mas sim, biba com é holandês. Me nota duna nan chance kumi. Ami nota hasi nada para nan ting di bisa ami. Ami por bisa nan, hey, dat is niet goed. Dat heb je niet goed gedaan. Dat komt mijn recht niet toe. Sim. Pero agora, botas corre para hasicos deliberadamente, com o holandês tem que bisabo. Dat moet je niet doen. Dat moet je niet doen. Bastante que recuta wega, no? Maar gaan we naar daarmee te volgen kon naar Corso. En dus we sentado in koffiekamer. Sim, we sentado in koffiekamer. Die meneer die ze willen voordragen als minister van Economische Zaken, die heeft wel een bagage. Een totaal in koffiekamer sinta. Zodat kon ik passar real aqui na Holanda. Dat is wel leuk, hè? No sitting que chupele en aqui na Holanda. É vergonha aqui. A mim tá passando, um pouco de aí. Você colega que tá para na para só para olha bem lockdown, não se ela cancelar o viagem. Então ela papi com encontrar me uma babai, mas de para meu primo que tá assim, daqui a Clayton su negócio sobre a grill na lamang. Tem conceito de negócio que tá bota ajuda ainda também grill para o canto de lamang que bem sinta água da passei o pie bem e nada grill cubo. Sim, vale como te busquei aqui já me depois tá meu primo Clayton de Lanoi. Mas do Clayton su Raven está uma bela Clayton mesmo está para sinalo abini de mês meu outro primo que tá dentro do smoke Remy mas visita me tem que bom mesmo como na praça dingen kosten en dat net een collectie en die kom je pero maar hoe zit het met het bestuur van het eiland is het nog stabiel dan me digo nee het is super stabiel maar we hebben geen tijd om er nu daarin te gaan want we moeten eigenlijk Rutte volgen op de tv hoe stabiel het hier in Nederland is maar je pode bolte goes back die budget pero te konang botan yabo ko ni te kosten botan yabo ko ni net nada outro botan yabo ko ni pode boa atender holandês dan amigo Rambo net banseira você sabe só sim o programa vira amanhã um programa de Spectrum de comissão basic dus nós talaga emocionam bawon tiki mas nós vamos para o bom informar de Spectrum disse aqui nós espera que para outra semana nós espera para Jaluna a abrir com o governo novo esse é somente do na comunidade a mim que na bom conselho para na airport vir na agora tudo avião que tá ba quem tá ba fina na mim para na airport com Jaluna meinta nós espera que o governo espera olha com nang bota mira primo tanti tio kigo bota mira com antes bota compreender com ele obviamente só de tu mulher tips não nós de prensa tá usa na mim quando você um cospreado até me tava da reportagem policial então me saco ainda que também o back o programa aqui depois olha Milan também tá aí que chiquito baby a mim be waka de start team se na sali observatório se na sali
tem algum polícia central que me tá colhe na casa. Me tá colhe vai ter canário, tá viva na gato, me tá vai ter canário. Me tá passa um domingo, se fortuna, yando de certo caminho da, mas que dirigir começar algum polícia viva, então me tá wak na casa na auto tem. E me olha aqui, me lo consigo para airport para wak avião para wak avião ba. O problema que nós vai me que vai lá me vai ou lá me bis debate, mas de México ganhei você tem que ir então. E o governo que tá bando, não? Explicar-me tá quem de três candidatos na para virar diretor de CTB, primeiro que você amba, por favor. Não larga na nome para colocar para nenhum e buscar outro brinca com ele, porque nós temos cana hope minha ainda para nós chegar a ser padrino. Tem nome dela aquele. Isso não é eu. Tem uma yango just que, mas nós tem Grisha, Miguel, você já sabe? Isso não é uma confirmação se você já sabe que just que 8 horas de nós profissional, não podemos conversar com Miguel Cuda, né? Tipo, tem outra flyer, tem outra de Grisha plus e Miguel se confirmando. Quando a mim computer, o que tu não conhece a mim tinha aqui na hoje, de milhão, mas tô saguro. Anto domingo, esse sim que é para pegar nossa audiência, me também o axi, nós também se cambia de programa de domingo de como pessoa, mas nota como está dando de barreira, nota me dá de barreira como político nota papo de baixar domingo live. Anto bisa ang preferir até no weekend aqui na Holanda então, no weekend para mesa. Se me waxi nós pode algum ajuste, modo que o programa de bobos ainda na conosco continuar com ele. Laga me conecte com de massa de time aqui papel no rato, nós estamos com nós seguido. Já domingo o olho nota que já tem bobos ainda na, passo nós busca Don que se chama Seder, pero de Christian Uni. Já domingo é horário de horário que está na igreja, então nós temos que respeitar isso aí. Então quizás você vai 3 dias por dia, missa para sobrar. Christian Uni. Sim. Aqui com Miguel deve seguir. Este aí, já sabe, é bem consolar nós. Net vai join us, já sabe, vai join us, nós profissional onde com Miguel? Não sabe, punta-se me mesmo. Ok, bom. É isso, não estou dando que você onde conosco, então a homem da bínico coisa do dia. Corda cooperar conosco. So, ele fala com nós, se por papia, tá pondo conosco, não tá ganha sponsor fácil. Que me corda cooperar conosco. Seja via de PayPal, você não corso, via PayPal, você passa, o qual que passa para nós, ou via de nosso número de conta de banco, você vai de nosso website, entrevistaco.com, anto inana bota click riba cresce, anto bota hanya el link modo que vou cooperar com nós. Porque nós temos mestre DJ. Nós temos mestre DJ, porque o mestre mira com nós temos papel costo, do tudo caminho da pedindo papel não. Fernando, tchau. Tchau. Até eu. Ayo.